Niemand laat zijn eigen kind alleen. Je bouwt het liefst een muurtje. Vertel eens, hoe gaat het met je? Nou, het gaat aardig goed. Bij mij gaat het hartstikke goed uit. Ik heb niks te klagen. Nee. Ik zit heerlijk op mijn terras in het zonnetje. Jouw alle zijde. Ja. Dat is ook belangrijk. Eén keer de week kom ik langs. Met hele vracht eten. Met hele vracht eten. Van allerlei lekkere dingen. Als mama het me naar de zin heeft. Ja. Ik ben bepaald blij. Dat heb ik vandaag meegenomen voor je. Nou, ik durf je eens op te noemen. Aspergeschoteltje. En champignonsoepje. En chocoladebrokken en roomboterkoekjes en witlof en weet ik het allemaal. Voor heel de week eten. Ja. En maar het is lekker goedkoop, kan ik sparen, want ik ga naar het bejaardenhuis. Ja, toen gaf mama, maar ja, dat zeg je ook net, ze wilde uit het verzorgingsflat. Maar dan ben je sowieso geweest. Nee, helemaal niet. Oh. Maar mama wil steeds geld betalen, maar dat doen we niet. We doen nu een grote pot. Want als we verlost zijn, dan gaan we met z'n allen lekker eten. Heerlijk. Het is een prachtig terrasje hier. Dan kunnen we echt lekker zitten, ja, met z'n tweetjes. Zo'n terras kijk ik nooit meer. Hoor. Kopje koffie, Jan Hageltje lekker, erbij. En bloemetjes water geven. Wat ga je met Koningsdag doen? De bloemetjes buiten zetten. Daar heb ik ze binnen gezet, maar dan ga ik ze buiten zetten. En misschien wel helemaal in mijn ukje, maar ik heb nog heel veel oranje. Dat moet nog versleten worden, dus dat doe ik allemaal aan en op. Je hebt die zon erop, want je zegt, het ziet eruit als een mafioso moeder. Echt fien uit Pinoza. Dat is beter als oud bimbo. Ja, dat is ook waar. Je ziet er geweldig uit, mam. Ja, ik doe mijn best. Dat is als heel de goed. Hamer goed zit. Oké, leve de koning. Hoera, hoera. Dit was mijn moeder vanuit Barendrecht. Doeg.